FFK het tenue van de Blue Wave heeft onthuld. Dat gebeurde vanochtend bij de FFK Fan Store in Zambiel. We hebben daar vorige week opgenomen. Het heeft allemaal te maken met de Blue Wave, de deelname van Curaçao aan het WK. Dat wordt groots gevierd. De regering heeft het al gezegd, we moeten het gebruiken als land om meer eenheid te krijgen. Maar we moeten gewoon ook natuurlijk naar het voetbal kijken. En dat gebeurt in mooie shirts. Dat blijkt wel bij de presentatie van vanochtend. Waarbij de verschillende shirts voor Curaçao zijn gepresenteerd. Daarbij is ook gekeken bij de afstemming met de tegenstander. Dus dat er meerdere opties zijn qua broekjes, sokken en ook shirt. Het thuis- en uit-tenue, om het maar zo te noemen. Maar het ziet er prachtig uit. Curaçao is klaar voor deelname. De Blue Wave kan beginnen te draaien, zeg maar. Dus wat dat betreft zijn we er klaar voor. En wie het wil kopen, die kan terecht bij die FFK Fan Store. En kopen doe je natuurlijk om te laten zien dat je achter Curaçao staat.